everybody and welcome to a new party vlog. Yo, Punty. Hi. Today I'm going to Snowbass. I'm really excited. It's partly outdoors, partly indoors. That's why I'm wearing a onesie. It's still freaking cold here in the Netherlands. This vlog is sponsored by Festival Supply, but I'll tell you more about them later. As I said, today, Snowbass. I have been there 2 or 3 times before. I really love the whole concept. It's an après-ski hardstyle party. So we have 5 stages with different kinds of hardstyle. We have freestyle. We also have an après-ski bar, like one of those umbrella bars. I'll show you the timetable here. I'm really hoping for some fun edits. The light here isn't great. I apologize. I like this corner, but window. So the stages are actually all indoors. The outside area is more for activities. I think they have a hot tub. Last time I was there was like this big blow up slide thing. You can get food and drinks there, all that kind of stuff. So I really like that vibe. I'm really excited to be back. As I said, this video is sponsored by Festival Supply. Festival Supply is a website where you can get everything you need for festivals. So I'm actually bringing the coin keeper today because I believe they have tokens at Festival Supply and you can just put them in there and not lose them. I'm also bringing this one for my water bottles to pop it on. But they also have fans, fun gadgets. I think they even have boots, they have hearing protection, they have everything you're gonna need. So check them out. I'll leave a link in the description. I also have a discount code, so I'll leave that in the description as well. Anyway guys, if you're not Dutch, please turn on your subtitles and I'll see you guys there. We zijn binnen. Kijk hoe leuk! We gaan tokens halen. We gaan tokens halen en dan gaan we even het terrein verkennen voordat we gaan feesten. Alles ging super soepel. We hebben zo'n eco-token. Wel van plastic, maar het is een eco-token. Alleen maar goed, alleen maar goed. Ze hebben hem! Elke stage, alles ziet er echt fantastisch uit. Dus. En het zonnetje schijnt. Wat wil je nog meer?
redelijk lactose intolerant. Maar poffertjes zijn het zo waard. In de auto. Ten eerste de aankleding. Elk hoekje, elke stage, alles. Super, super dik. Ik hou ervan. Ik vind dat super leuk. Ik vind dat zo'n toevoeging als de aankleding goed is. Ik ben veel bij de freestyle stage geweest. Normaal niet echt iets voor mij. Maar ik heb de komende week veel hardstyle, veel raw, veel hardcore. Dus lekker variatie erin. En het was super gezellig daar. Totdat mensen net iets te ver in het glaasje hadden gekeken. En ze niet meer zo stabiel waren. Laat ik het zo zeggen. En toen ben ik gevlucht naar de hardstyle. En nog even 1,5 uur geknald. Echt heel erg van genoten. Het geluid was niet overal even goed. Maar heel eerlijk, op zo'n feestje boeit me dat helemaal niks. Het was gezellig. Ik heb lekker gedanst. Ik heb genoten. Ik vind het daar buiten echt super leuk. Die glijbaan. En ja, ik ga echt niet met dit weer in een hot tub zitten. Sorry. Maar wel leuk dat ze het hebben. Lekker gegeten. Dus ja, wat mij betreft weer geslaagd. Oh, ik vond Frequencerz. Daar was ik al heel lang niet geweest. Oké, we hebben 2 jaar niet echt iets gedaan. Maar alsnog. Ik ging er vroeger altijd heen toen ik net hardstyle luisterde. Het was super leuk om dat weer eens te horen. Ja, gaat goed hier. Oké, jongens, like en abonneer, want volgende week ben ik op Massive Hardcore. Ik kan niet wachten. Over 3 weken zijn we een heel weekend op Ruthless Festival. Dus het wordt echt fucking dik. Dus ja, zoals ik zei, like en abonneer. En tot de volgende keer. Doei.